Bloedspuwen naar de hematoloog. Zo heet het nieuwe boek van Herman Brusselmans dat vanaf nu in de winkel ligt. Ja, al een paar dagen. Ja. Heb je dat ooit gedaan dan? Bloed gespuwd naar de hematoloog? Nee, ik niet, nee. Maar mijn hoofdpersonage heeft het in zijn hoofd gestoken dat hij het gedaan heeft. Hè. Het is een hoofdpersonage dat in coma ligt. Mm-hmm. Ik wou graag een boek schrijven over wat er zou kunnen gebeuren met je geest als je in coma ligt. We kennen allemaal de slaap, dan droom je. De meeste mensen zijn al eens verdoofd van een operatie. Achteraf denk je ook dat en dat heeft om een kop gespeeld. En wat gebeurt er met iemand die in coma ligt? Wat speelt zich af in dat hoofd? En hoe heb je dat gedaan? Wel, ik heb een paar mensen gesproken die in coma lagen, of eruit waren natuurlijk. En zij hebben mij verteld, een paar, dat zijn er drie, dat ze achteraf, toen ze weer bijkwamen, beseften dat er een hele wereld is ontstaan in hun hoofd. Dus mensen in coma beleven dingen. En ik heb op een fictieve manier geschetst wat er in mijn hoofd, want ik ben een coma-patiënt, gebeurd is. Dat is wel fascinerend. En wat is dan het meest opmerkelijke dat je gehoord hebt van die mensen? Wel, dat komt overeen met dromen. Vaak ook angstdromen. Kijk, als je in je slaap een angstdroom hebt, daar kun je uit ontwaken. Je schrikt wakker en je denkt van oei. Hè? Maar een coma-patiënt niet. Dus er is een heel leven dat zich afspeelt in zo'n bewusteloze persoon. Waar hij zelf later dan ook van zegt ik heb dingen gezien, ik heb dingen gehoord, maar heel veel dingen zijn ze ook vergeten. Het hangt er ook vanaf hoe lang je in coma ligt, een jaar of twee dagen of whatever. Ja. En dat, hoe stop je dat dan? Oké, daar bouw je dan een heel verhaal rond. Het fictieve zit erin dat wat zich in het hoofd van de coma-patiënt in dit boek afspeelt, speelt zich allemaal af op één dag, 11 januari 1962. Dus het is een hele comateuze toestand door. Bouwt hij een beeld van die ene dag, wat er gebeurd is op die ene dag, die voor hem belangrijk is. Ook voor mij persoonlijk trouwens, 11 december 1962. Waarom is dat voor jou belangrijk? 11 januari bedoel ik, omdat dat de dag is waarop ik mijn eerste herinnering heb. Mijn eerste herinnering is van 11 januari 1962. En dat weet je nog? Dat weet ik nog en dat speelt zich af ook bij die coma-patiënt in zwart-wit. Ik zie het beeld van ik als een jongetje van 4 tussen hand in hand met mijn beide ouders door de sneeuw. En ik had nieuwe caoutchoucbotjes aan, rubberen laarsjes. En dat beeld dat is al heel mijn leven zit in mijn hoofd. En vandaar dat ik dat beeld gebruikt heb als het begin van de hele reeks belevenissen die zich afspelen in het hoofd van. En hoe oud was jij toen? 4. En hoe komt dat je dat je die datum nog weet en dat je dat... Dat je weet dat je eerste herinnering is. Dat is op een of andere manier tot mij gebracht. Dat kan fout zijn. Dat kan de 10 januari zijn. Het was alleszins putje winter. En in die tijd lag er nog sneeuw in de winter. En ik heb zelf waarschijnlijk in de loop der tijden... Ik ben nu 62, ik spreek hier over herinneringen van toen ik 4 was. In de loop der tijden heb ik daar de datum, al jaren en tientallen jaren, de datum 11 januari 1962 opgekleefd. Dat is wel straf. Ja. Je komt er ook terecht omdat je van je paard gevallen bent, hè, in het boek. Ja, zit daar ook iets van... zin. Ik viel van mijn paard. Ja, we vroegen ons af, zit daar iets van symboliek in van de schrijver die was op paard gevallen? Nee, ik moest natuurlijk iets verzinnen waardoor het ik-personage in coma raakte. Ja. Dat kon een ongeluk zijn met een auto, kon een val zijn van een dak enzovoort. Maar ik had een verhaal over dat paard in mijn hoofd. Van dat paard was van een boer, een vluchteling uit Syrië die getrouwd was met een Vlaamse, maar ook biseksueel was. Ik zag een heel beeld van die boer en zijn paard heeft hij dan aan mij verkocht. Okay. Gaat dat een beetje terug op je vader? Want die heeft toch in... Ja, ik kan me voorstellen, en dat is trouwens ook een verwijzing naar de hanen. En ik ben opgegroeid op een erf en daar is het dag en nacht zijn daar geluiden van briesende stieren en hanen en kippen en honden. Dus ik kan me heel goed voorstellen wat er gebeurt op een erf. Maar ik breng er ook zo wat van die modernistische elementen in. Bijvoorbeeld de boer Ahmed, zoals hij heet, verkoopt zijn paard omdat hij financiële moeilijkheden heeft. En hij heeft een gouden vondst. Hij gaat zijn koeien laten knuffelen. Ja. Verhuurt ze. Hij verhuurt ze. Voor, ik denk, €20 per half uur mogen mensen koeien komen knuffelen. En dat is een enorm succes. Maar dat is uit de werkelijkheid gehaald. Want er zijn boeren die hun koeien en hun beesten
ter beschikking stellen van mensen met burn-out, van mensen die problemen hebben, zoals er ook in sommige tehuizen... Meneer Empink, u kent dat? Of wat, dat klopt inderdaad. Ik kom zelf van het platteland. En wat je steeds meer ziet, als dieren worden gebruikt in therapeutische omstandigheden voor mensen. Vooral mensen die die dieren niet kennen, die niet van het platteland komen, die er niet mee zijn opgegroeid. En die vinden daar een zekere rust en proberen hun evenwicht terug te vinden. Ja, je hebt ook in tehuizen voor oude mensen dat daar een hond wordt aangeschaft die dan van de ene kamer in de andere mag en dat dat echt heel helpt. Maar koeien die verhuurd worden om te laten knuffelen door mensen die dan uit de stad komen? Ja, want waar gebeurt dat bijvoorbeeld? Ja, dat ik ken zo'n boer in Waarschoot, boer Lemmens, en die verhuurt zijn koeien zoals het in het boek staat. Je betaalt daar iets voor. En als dat echt een succes is, kan die boer daar redelijk veel geld mee verdienen. Okay, dat is echt waar wat je nu vertelt. Dat is echt waar, ja. Oh, ja, okay. En heb je dan, okay, want dan was dat een belangrijk punt ook om dat te maken met Ik had natuurlijk meer nodig dan man valt van paard en in coma. Ik had een heel verhaal nodig rond dat paard en rond die boer en rond verschillende personages die dan eigenlijk op het einde allemaal weer samenkomen. Wat typisch een romantechnische ingreep is. Hè. Je bewandelt verschillende wegen, maar op het eind komen die allemaal op een kruispunt. Dat is romantechniek, zal ik maar zeggen. Ja. U bent mee, hè? Daarnet in de studio, het boek lag daar. Ik heb het opengeslagen. Ik viel op Ahmed, maar een ander verhaal met zijn kippen. Nu, en die twee pagina's hebben mij zo geboeid en geamuseerd dat ik onmiddellijk gezegd heb van morgen ga ik dit boek kopen. Ik ga nog naar boekhandels. Ik koop nog boeken in boekhandels. Ja. En voilà, ik wil het zeker lezen. Hoeveel boeken van Herman Brusselmans heeft u al gelezen? Ik durf er geen aantal op plakken. Een aantal, ja. Ik durf er geen cijfer op plakken. Wil je er eentje uitpikken? Nee. Want weet u zijn hoeveelste dit is? 80ste. Het staat erop, hè. Ja, ik heb niet gelezen nog. Niet vooraan. Nee. zijn 80ste boek. Zijn 80ste boek, ja. Kijk, dat is veel. Dat zijn duizenden en duizenden pagina's. Ook schrijf ik al jaren en jaren 4, 5, 6 columns per week, per maand. Maar kijk, het is werk, het is mijn vak. Ten eerste, ik doe het graag. En ten tweede, en dat komt er misschien uit voort, ik doe het ook heel snel. Mm-hmm. Sommige mensen zeggen te snel, 80 boeken, dat is te veel. Er liggen er al twee nieuwe klaar. Er liggen er weer twee nieuwe klaar. Maar ik wil mezelf zo'n beetje temperen, zo van nu eventjes niet, want je zit al in 2022 met je boeken, maar het springt dan. Ik moet gaan zitten tikken. Zeg, en de verkoop van je, want ik vraag me af, hoe lang ben je bezig? Veert? Van 82. Dus 40 jaar ongeveer, ja, bijna? Ja, 38, ja. Ja? Hoe is dat... In de verkoop gaat dat Dat is eigenlijk zo gegaan. Voor de literatuur, niet alleen voor mijn literatuur, maar voor de literatuur te koer, waren de jaren 90, begin jaren 2000, waren hele goede tijden. En toch zie je vanaf de opkomst van de sociale media en het feit dat jonge mensen andere dingen te doen hebben dan een fysiek boek te nemen, zie je toch achteruit gaan. Dus mijn verkoop is ook achteruit gegaan. Ja, maar net zoals de rest, het is niet dat je, omdat je zegt van ja, Brusselmans na 80 boeken, hebben het wel gehad. We leven wel in een bestsellercultuur. Dat wil zeggen dat er altijd wel een paar boeken zijn per jaar. En met een paar bedoel ik 3 of 4, niet meer. Die er echt bovenuit steken. Dan denk ik bijvoorbeeld aan Griet op de Beek. Ja. Die per boek 250, 300.000 of meer exemplaren verkoopt. Dat zijn grote uitzonderingen. En raak je daar zelf nog eens tussen af en toe? Nee, absoluut niet. Nee. Ik zit daar zwaar onder. Maar wie is de harde kern van de harde fanclub van Herman Brusselmans? Mensen die wie steeds ouder worden. Die met mij meegroeien, zeg maar. Die mijn boeken lazen toen ze... Mijn leeftijd hadden, 25, en die nu nog mijn leeftijd hebben, 62, en die dus een ouder publiek zijn. Ja. Want als ik lezingen geef, dan valt het enorm op vergeleken met 20, 10, 15 jaar geleden dat het publiek gemiddeld mijn leeftijd is. Terwijl er vroeger in bibliotheken en theaters enzovoort ook veel jonge mensen zat. Maar het is gewoon een tendens die niet te ontkennen valt. Jonge mensen lezen minder. Mm-hmm. En dat heeft volgens jou met die social te maken en dergelijke? Ja, want als je ziet het publiek van Griet op de Beek bijvoorbeeld, als we samen signeren op de boekenbeurt enzovoort, dan zie je ook dat vrouwen zijn, voor 90% vrouwen, van middelbare leeftijd, die zich echt herkennen in haar literatuur. Ik ben daar heel blij mee. Want dankzij de bestsellers gaan de mensen nog eens naar de boekhandel en kopen ze misschien ook een ander boek. Mm-hmm. Boek van mij, boek van iemand anders, om het even. Mm-hmm. Dus je hebt eigenlijk wel bestsellers nodig om de
aandacht voor literatuur schep te houden. Goed, ik heb nog één vraag, beste Herman. Want daar wordt dan al eens op de radio over gesproken en dan lees ik daar iets over. Ga je nu nog papa worden of niet? Goh, ja, dat is wel een item. Dus ja. Blijkt nu en dan in interviews. En ik ga papa worden, ja. Vast besloten? Vast besloten. Het is nog niet het is in nog gang niet gezet, zo... ja. Maar ik wil wel papa worden. Is het echt waar? Dan hebben we eigenlijk nieuws. Ja. En als het een jongen is, gaat hij Bart heten. En als het een meisje is, Mia. Is dat goed? Dat is goed. Maar het eerste deel was echt waar? Van Bart? Nee, van papa worden. Ja, dat is waar. Ja? Maar je weet het niet of het kan. Maar de zin en het doel is om papa te worden. Ja. Veel succes vanavond. Dank je wel. Dank je wel. Mijn andere gasten, heel fijn.